Bollen von Sprute, Jux en Lo. Geef mich maar die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse land er valt van alles te beleven. En doe wets mijn jeppelientjes leven, nee doe neven. Jeppe, tippe, top, de bus eine Sprutekop. Ik hou van kleurende natuur. Jo, Jeppe, begin nog maar met een nieuw avontuur. Oké. Ik ben de Molle Wollo aan het zoeken. Ik heb hem al dagen nergens meer gezien. Trouwens, en de Molle Wollo, dat is een Jeppetaais hoesdier. Ongelooflijk. Nu moesten die rotzooi hier eens kijken. Wat een troep. Hallo, ouwe taaie, wat ben je aan het doen? Ah, Jeppe. Op morgen help ik altijd de Rijkswaterstaat. De inspecteur rijdt zijn hand vol aan het verkeer. En daarom maak ik de kilometereringspulken schoon. Weet zo wel, dat zijn die kleine groene bordjes in de berm neven de weg. Ja, ik ken ze. Maar ik heb ook wel eens van die ronddraaiende weiertjes gezien aan pulkes. Wat zijn die dan voor? Die zijn om het wild te waarschuwen. Het zijn eigenlijk wildreflectoren. Het licht van naderende auto's wordt gereflecteerd en dan schrikken die beesten en dan steken ze de weg niet over. Ja, maar waarom heb je eigenlijk zo'n fel gekleurd vest aan? Ja, dat is voor mijn eigen veiligheid. Het is een veiligheidsvest en het reflecteert jouw licht, zodat het verkeer mij al van ver ziet als ik langs de weg aan het werken ben. Ja, inderdaad, hoeveel wel op, joh. Maar over troep gesproken, wat vindt ze allemaal langs de weg? Dat is verschrikkelijk en soms niet te geloven. Van vuilniszak tot fiets tot keulkast. Maar wat dus doe je? Ik ben op zoek naar de Molle Wollo. Maar dit troep is inderdaad ongelooflijk, zeg. Trouwens, ik kwam net over die nieuwe brug hier. Over de drukke weg, dat is wel een leuke oplossing. Jo, dat is een heel schoon brug. Daarmee heeft de Rijkswaterstaat het op dit gevaarlijke kruispunt een stuk veiliger gemaakt. Het verkeer stroomt veel beter door en hoeft niet meer op één te wachten. Ik snap het al. Geen stopborden meer en iedereen is veel sneller op de plaats van bestemming. Wel slim bedacht, huur. Nou, tot kijk, ouwe taaie. Jongen, wat een rotzooi. Dat ligt hier wel een spoor. Hé, ouwe taaie. Moest eens komen kijken die. Wat is er aan de hand, Jeppe? Wat is er? Moest eens kijken wat ik in een enorme berg troep heb gevonden. Oh, als het mij vreugd, lijkt dit het werk van een beest. Weet je, soms gooien de mensen hun afval gewoon in een vuilniszak in de berm. En dan komen de beesten en die ruiken het. En die denken dat het eetbaar is en dan scheuren ze de vuilniszak open. En worden die beesten dit krank van de troep? Jazeker, maar er staan de mensen niet meer stil. Trouwens, bij nader inzien lijkt dit meer op het werk van een mens. Ik denk van Kareltje Knetter. Kijk eens daar. Daar heb ze de rotzooimaker. Hé, weg toe daar. Dat is de Molle Wollo. Hé, weg. Vooruit. Weg daar. Ho, ouwe taaie. Dat is de Molle Wollo. Daar was ik aan zoeken. En dat is een heel proper beest. Dat duidt zo gaat toch niet? Trouwens, het eet alleen maar wortels. Ja, inderdaad, dat klopt. Maar een voet of een knie kan wel krank worden van dat troep. Want soms doe je de mensen de ook bedorven etensresten in. Tja, dat is inderdaad niet zo fris. Maar ik stel op, ik moet gaan. Hoi. Oh, mijn driewieler is weg. En hij stond hier net nog. Zou er soms gestolen zijn? Oude taaie, mijn driewieler is weg. Rustig, Jeppe, rustig. Weet ze heel zeker dat ze hem hier achterop gelaten? Tja, dat krijgt ze ervan als ze de dingen onbewaakt in de berm achterliet. Maar ik denk dat ze hem ergens anders neer hebt gezet. Maar ik zal dich wel helpen zoeken, huur. Pot voor 3 dubbeltjes. Het weer immers aan het bord die gezeten. Dit is vast het werk van de vervelende Kareltje Knetter. Gebeurt het dan dukker? Met zo'n bord geeft Rijkswaterstaat aan welke richting dat ze op moest.
Stel dich voor, du willst nog Zittert. En dan draait een of andere onverloot het bord om en dan gaat ze richting Remun. Ja, wat denkt ze daar dan van, hè? Van die borden moet men vanaf blijven. Hey, kijk daar. Daarboven in de boom, dat is mijn driewieler. Oh joh, maar waarom heb ze daar boven in de boom gehangen, Jip? Ja, hallo zeg, dat heb ik niet gedaan. Dat is vast het werk van de Kareltje Knetter. Wat teunt je? Hatsjoe! Hahaha, dat was Kareltje Knetter. En die ga ik eens flink te grazen nemen. Let dich maar eens op, ouwe taaie. Heb je ooit gehuurd van een afvalspook? Nee? Nou, die gaan we maken, let eens op. Oeh, ik ben het afvalspook. En als ik dich nog één keer in het bos zie, dan verander ik dich ook gewoon in een dikke afvalzak. Vol rotzooi. Oh, oké. Daar je we schon te pakken, hè. Ik denk dat we Kareltje Knetter hier nooit meer in het bos zien.